hou niet van taart. Taart maken? Het is me veel te zoet. Nee. Zij het hem maakt en ik moet hem versieren. Ik ben uw assistent. Ik ben een bakkersdochter. Oh. Dus ik heb een heel soort trucjes dat mijn huid leert. Wat voor taart wordt dit dan? Een lief heersbeestje. Toch, meneer Boetes? Ja hoor. Komt er nog meer op? Moet een appeltaart worden. Denk ik. Hoop ik. Ja, dat lukt wel. Dat is het enige wat ik ooit gebakken heb. Ik heb hier meer ruimte als in de huiskamer. Want de tafel met koffie, de dames die koffie drinken, nou dat is niks heurig. Nee, want dan heb ik geen ruimte. Ik word zelf en ben ik van mijn eigen. Ja. En zo doe ik altijd. Ik heb verleden week ook een appeltaart bakken. Maar en je hebben hier een plezier in, hè? Je vindt het hartstikke leuk. Ja, dat doe ik zeker. En dat was ook toen we 25 getrouwd waren, dat mijn man zei, doe jij net zelf. Ik zei, dat doe ik al. Hij zegt, dan kom ik thuis en zegt, ik zeg, er juist er niks van. We hebben een grote vriezer van 230 liter. Ik zei, ja, als ik klaar ben, komt erin. En als het zover is, dan breng ik de gebak maar naar de kerken. Nou, dat is ook klaar 160. Alles gesorteerd. Wij winnen vanmiddag de prijs, of niet? Dit is de lekkerste. Begin je al voor de prijzen? Oh, daar weet ik niks van. Ik heb me niks schilden. Ah, nee, dat zal wel net. Maar ik moet alleen met trooien, maar anders komt het net klaar. Ik moet alleen maar zoeken er dan een beetje honey. Even zien. Hoppa! Ja. Nou, wat zei ze dan? Nou. Hoe groot wat die dingen wezen, wat moest hebben? Kleine stukjes. Maar geen muziekje niet. En zo die hebben alles een beetje veroverd, hè. Oh ja, dat heb ik. Zo'n romanpennen. Toen zat je met haar, die wil graag die romanpennen, hè. Nou, dat kan wel. Dus. En dan wil ik je nog steeds maaien? Ja, als ik tijd heb. Maar ik heb zo weinig tijd. Ja? Ja. Wat doe je dan al je? Ik doe alles wat ik van ken, dat doe ik. En dat is niet alleen het bakken, maar dat is ook knutselen, creatief. Man die aan toon zit ik al in bij de handwerkgroep. En ja, en dan was hij een vrijdag op jullie bezoek, dagen met mij te kwart. Eerlijk weer, als het 10 uur is, is dat zo let, bah. Dan zoek ik dit nog, dan voor dat nog. Nou, dat lukt me net, want de tijd is om. Dus ik moet 10 uur, dan maak ik naar richting bed. En je bent toch wel aardig op leeftijd? 94. Maar dat hindert niks. Daarom kan ik alles nog wel doen. Want ik doe kind tenminste. Net, ja, mijn gewrichten die wil net meer zoals ik wil. En dat vind ik heel vervelend. Want als ik van uw kastje pak, dan mag je met arm optillen en dan kan ik erbij komen. Dus dat heb ik wel weer. Doordat wij bijna in juni of juli al benaderen, trokken een groepje dames van de Bettelkerk in Huis en Merlene en die hier een project samen wat voor een ander doen. En toen vregen ze dat wij iets bedenken wilden. Zij gingen heel die samen op een fancy fair en ze kwamen op het idee om heel Abinga hier bakt te organiseren.
Precies, nou, kwart dacht ik. Ik proef niks, wat ik zie. Ik denk dat je nou een André van Duin zit en die zit hier de taartperiode. Maar ik zie dat hij dat lekker vindt, is niet hoor. Dus we hebben toch dat alle mensen die hier vanmiddag binnen, we snijden gewoon aan de taart in 8 of 10 punten. Brengen we naar de tafel en dan gaan ze maalkool aan de tafel bepalen. Hoe lekker dat er is, jouw ze punten voor en hoe origineel de taart is. En zo hopen we op die manier maalkool de lekkerste taart van Abingheim te kiezen. Is dat alles goed, Kam? Ja. Ik heb nog even weer in zijn aanhoren. Om een beetje beter te kleuren. Nou, dat is goed. Eén is nog lekker dan de ander. Ik ben onmisselijk. Heerlijk, geweldig. Ja. En wat voor cijfers zou ik het geven? Nou, ik geef deze een 6. Wij smikkelen en jullie kijken. Nou, ik ben beter gewend. Dus reken maar een 5. Dat gaat er maar goed in. Ja, je moet het proeven, anders kun je het niet meer. Maar je hoort het toch niet zo van taart? Nee, hou ik ook niet. Alleen die dingen, die stroopwafeltaart, die was zalig. Ja? Ja. En we hoeven vanavond geen brood eten. We beginnen met nummer 3, is de stroopwafeltaart. Tweede plaats. Nou, is geworden lieve heersbeesttaart. Wat giet er nou terug heen? Van alles, dat kan ik niet meer. Laat maar zitten. Ja? Ja. Maar je bent wel blij. Ja, natuurlijk ben ik blij. Ja. Je is altijd blij dat je een prijs gewonnen hebben. Nou. En wie heeft nu de lekkerste taart van Abingheim gebakken? En dat is de lekkere slagroomtaart van Abingheim erop. Met die chocoladelettertjes erop.